Well, hajite de viscanal agus duca hari an naist hai uamsachin salait agus che. Agus ongan rutan had vi cost dim se viti anu hade se the lockdown. Se vi viachen hiers gan hier kan heen as na kellen jenkin de weur gehake. Agus viachen te ni chantine. Nest gaan in kwach in moran as a neher ha sjach. Sjau neher vek maheid. Ach, weisen maar wij moet toch ille nilang gwinnen sei. Ben Jesker. Hij Jesker ach is wie laatje aan een voel mundje glimmen zei. Hij is gehoord nog een laag duw. Hij Jesker ach kerst gaat goed mag leep bij een jelle. Maar zijn ik zo verspillen kallen is kunnen kellen. Hem ik me voorstellen nog gaan we kellen ach daar wielen is raad. Hij is gereden en gaan kijken de strengles naar helen in nieuw. Abat ik in de kachels aan de her. Ik in tradition te glimmen zag. Batigen op bewonen, snemis, katralen, a torste steek barach na leite grechen in de ranchier aan de help. A hadju gaan je krijgen je hamishuel. Zij moest geen kool aan mikiri als een vakdeli. Alright, thank you, dear. En ik het helemaal ha. Abeuren ga ik hem omhoog, agus hadji niet die een tussen. Agus sjak het me hoorde me. Sjouwen best moren haschen. Komen we in de veel in woorden slaan. Ach, voor de munislieken gaan we heel bekken. Agus kun je me het zijn een steek en wie slaan die de gevel. Ze paella met alle jaren nog. Smorzijn ha knef, onion, mushroom, pippelen. De rice is een stok, uluk, akkelman ha tjessen. Sinna het veel en moest geen koele pikken alles doen. En ik het helemaal ha, 10 jaar fresh zullen als een kelle. Maar hey.